komen weer in de komen. Hij is wel ik weet niet welke maar het was wel een wedstrijd. Volgens mij doet hij achterste stand best wel, dit persoonlijk coördineert. Dat is iedereen. Ja, maar met die bocht toen met de tegenkop en die genomen niet. Ja, ik denk dat ze wel lang zijn. Hè? Ja. Die man moet er echt komen. Het stond ook bij die ook zo'n wedstrijd. Hè? Ja, maar ik heb die kijk naar de hij zag toevallig een beetje aan. Maar de kopen shoot was wel mooi gespeeld. Maar nee, maar dat golfshoot was gewoon ver uit de rest. ja, maar ja.